laatste tijd hier op de camping? Doe ik zeker. Je hebt hier niks te zeggen, wegwezen. Camera eraf, oprotten. Pleuren op eraf. Oh, pas op. Gewoon wegwezen. Camping af, gewoon wegwezen man. Stel je kanker Wat te doen, hè, vragen, want er is natuurlijk al een keertje rottigheid hier geweest. Doe jullie, hè? Doorlopen, wegwezen. Lopen. Ja, laten we van elkaar. Lopen. Wij gaan Lopen. Laten we naar meneer Engel gaan. Gewoon En opflikkeren. Doris ook niet. Ik sta En blijf je niet filmen, joh. Je krijgt ook zo'n kankerhoek op je kankerbed, jong. Is meneer Engel hier toevallig ook? Nou Of steeds iemand- meneer Engel en anders dan ga je een grote smoel hier zo. En jij moet weg. Jij moet hier weg. Mevrouw, Jij moet mevrouw, hier weg. mevrouw, En jij moet hier weg. Jij moet hier weg. mevrouw, Ik weet dat je niet... Doe naar die camera uit. ik, Doe naar die camera uit. ik ben alleen op zoek naar de eigenaar. Hey, rustig. Dag meneer Engel. Goedemiddag. Hoe is het met u, meneer Je Engel? weet het. Paul, bijna is de deur. Dus ik verwoord dat u vertrekt. Ja, Nou ja, we hebben vernomen dat jullie gaan vertrekken. Dat de hele camping gaat voordat vertrekken. dat u vertrekt. Als u niet In gaat. Rotterdam heeft u hebben ze u voor heel veel miljoenen hebben moeten uitkopen. Dat u een chaos van dat... Meneer... Met huizen. Ja. Voor hoeveel gaan ze u hier uitkopen? En waar al die euro's hier? Omdat de stad alleen nog maar over geld gaat en om geld draait. Omdat dat dit pand voor heel veel geld verkocht gaat worden. Waar allemaal sociale instellingen in zitten, al 20 jaar. Zoals wat? Wat voor instellingen? Oh, ben jij van Ponet? Ik ben klaar. ...20 jaar. Zoals wat? Wat voor instellingen? Oh, ben jij van Ponet? Ik ben klaar. En waarom? Belachelijk maken of zo. Ik vraag gewoon. Dat u wat voor sociale instellingen hier zitten, is op zich best wel een normale vraag. Amsterdam in de uitverkoop, vindt u een slechte zaak? Ik praat niet met Pawnings, want jullie zijn niet verbindend. Jullie zijn op sterven na dood en jullie
geen bestaansrecht. Dus Flikker ze de kracht in. Mevrouw, waarom wilt u ons de gracht in flikkeren? Gaat u die ook oprapen voor mij? Nee? Ik heb filmacademie gedaan. Ik kan ook camera's kapot maken. Goed hoor. Kom maar op met je camera. Ga niet over provoceren, mensen. Wij waren het niet aan het provoceren. Hoef je niet Zij meer wil niet geïnterviewd worden. Die hebben genoeg mensen al geïnterviewd. En ik stel daar een hele normale vraag over en dan is het... Goed, degene die hier echt op gaat ben ik. Oké, is dat heel grappig? Ja, En wat is de reden dat... ik ben voorzitter van de vereniging De Zonderschilders. Ik geef geen toestemming om dit uit te zenden. Oké? We moeten niet elke keer met beeld lopen, mevrouw. Hoort er dus gekozen. Dag mevrouw. Dag. U dacht ik ga demonstreren. Ik dacht, ik wil niet op televisie, dankjewel. En dan neemt u uw kinderen ook. Ook nog mee. Wat een neuk, wat een neuk, wat? Wat een heuk, ja, waar zijn we hiermee bezig? Maar ik hoef verder niet geïnterviewd te worden door Pauno. Ja. Ja goed, je staat hier met zo'n bord. Ja, maar ik hoef niet geïnterviewd te worden. Ik wil niet op televisie. Je mag gaan. Dank u wel. Maar waarom dan... Ja. Dag mevrouw. Uw kinderen zien dit, hè. Doe... Ik ben duidelijk geweest. U bent niet goed weg. Mieteren. Nee. Ophouden. Nee, ophouden. Hij moet Uw kinderen kijken hier naar mevrouw. U deed eerst klap uit. Dat zag ik. Wat een mens, hè. Ja. Wat een mens. Denk ik, maak je punt. Ja, waarom neem je kinderen dan mee? En dan ook nog slaan kinderen erbij. Ja, dat vind ik niet normaal. Dat jou mishandelt. Dat vind ik niet normaal. Ja, maar goed. Waarom sta jij hier? Waarom sta ik hier? Tegen Trump. Nee is nee, hè? Oh, meneer. Nee is... Nooit rarigheid gezien. Nee, alleen maar een groep jongens die hier staan, maar die doen verder niet. En niet aan filmen, ben je doen? Ik wil niet hebben tegen mijn film. Gisteren zijn ze voor jullie ook al geweest. En dan gaat hij een interview geven en dan wordt gelijk verdraaid. Ja, het wordt gelijk verdraaid. Wij zijn nou de scodimoddy en de rotzooi uit deze wijk aan het worden. Dat klopt niet. Ja, maar naar beneden die camera. Uitzetten. Uitzetten. Dat gaat er niet. Klik. Uitzetten, jongen. Jullie verdraaien de nieuws hier als een motherfucker, man. Jullie kunnen erop donderen, man. Geloof me nou, weg hier, man. Hey, weg met die camera. Weg met die camera. Weg met die camera. Weg met die camera, jongen, de klap wil. Meneer. Jodenkoekje. Meneer, koekje. Jodenkoek. Nee, geen jodenkoek. Geen
jodenkoek? Van een RD. Mevrouw, jodenkoekje? Zo. Nou, doe eens normaal. Je want een boycott radical islam. Omdat hij Joods is, stuurt u hem weg? Geen commentaar. En ze komen gewoon treiten. U gooit met onze koeken. Houd toch eens op, joh, idioot dat je bent. Je wil echt zo'n rotklap hebben, hè? Altijd dreigen met geweld. En nou is het over. Doe eens normaal. Als er toevallig een blanke hier met ons staat, dan is dat dan ook dan ineens een samenscholingsverbod? Exact. Maar wat dan? Ik begrijp het nou niet. Nou, omdat hier veel overlast is. Nee, er is helemaal geen overlast. Donder op voor dat keer hoek geeft, donder op. Donderbeet voor je op. Wallah. Terroriseren de wijk Veldhuizen in Ede. Daarom heeft de burgemeester een... Dit was raar. Waarom gooi je met stenen? Opzouten! Wegwezen! Ik pak die steen, ik doe weer reet! Op zonder op! Ik pak die steen, ik doe weer reet! Wegwezen! Ik pak die steen, ik doe weer reet! Op zonder opzouten! Ik pak die steen, ik doe weer reet! Op zonder opzouten! Nu! Ik bel de politie. Ik doe weer reet! Op zonder opzouten! Nu! Ik pak die steen, ik doe weer reet! Op zonder opzouten! Nu! Ik bel de politie. Ik bel de politie. U bent verbonden met het landelijk telefoonnummer politie. Sorry, is dat voor mensen die steden naar Ja! Mensen beginnen stenen op mij te gooien. Een aantal jongeren die hier gewoon rondfietsen. Ja. Goeiedag. Staat u dan met die cameraploeg? Nou, we staan bij Katenhorst, maar u zegt ja, het klinkt niet echt alsof er nu iemand aankomt. Wij worden hier bekogeld met stenen, dus het lijkt me wel zaak dat er iemand aankomt. Ja, en vervolgens heb ik al lang de vraag gesteld, waar is hij hier? Katenhorst heb ik ook al gezegd. Katenhorst. Ja, klopt. Lindenhorst. Lindenhorst scheelt er iemand weer. Ja, Lindenhorst, Katenhorst is dezelfde meneer. Ja, dat is de kruising. Bent u de wijkagent? Nee hoor. Nee, dat Meneer de politie alsjeblieft. Jongen. Voordat jullie komen worden wij gedood. Meneer de politieagent die loopt gewoon door zonder iets te vragen. Dus ook best apart. Dus we gaan even verhaal halen.
Meneer? Meneer de politieagent? Meneer, goeiedag. Meneer? Hallo? Rijdt gewoon weg zonder überhaupt iets te zeggen, doet de deur niet open, niks niet. Het politiegedeelte vind ik een beetje te veel. En daar begint het alweer. Meneer, waarom gooit u met eieren? Waarom gooit u met eieren? Omdat je naar ons schreeuwt. Die man op het balkon die gooit met glas naar ons. Ja? Maar ik ga niet met de camera's erbij dat doen. We waren hier gewoon aan het werken. We kregen een ei naar ons toe en dan een glas. Meneer, er is hier nu een samenschoningsverbod en toch staan jullie weer met z'n allen. Kijk, jullie trekken ons aan. Jullie trekken ons hier naartoe. Jullie leiden ons hier naartoe. Je weet niet, man. Oh, dat gaat helemaal los. Dat zijn hoerenkinderen. Niet aanraken. Dus jij dacht gisteren wel zo'n beetje al het demonstratiegeweld van 2023 gezien te hebben? Ik dacht het niet. Er waren heel veel demonstraties dit jaar. Meer dan ooit. Dus heel veel plezier met deel 2 van de grote demonstratiecompilatie. Je moet luisteren. Ik ga alleen maar naar mij luisteren. De heren heeft die middelen eigenlijk helemaal niet nodig. Hij kan het zonder ook genezen. Het aantal baby's dat met kinkhoest in het ziekenhuis belandt stijgt enorm. De oorzaak? Mensen in de Bijbelbelt die zich nog steeds niet laten vaccineren. Kinkhoest is een luchtwegziekte. Het is een bacterie. Het wordt althans veroorzaakt door een bacterie. Die geeft weer giftige stoffen af. En dat zorgt ervoor dat we eerst een beetje vaak een neusverkoudheid krijgen, maar daarna eigenlijk wel langdurig hoesten. Nou, heel veel volwassenen die hebben
hebben daar niet zo vaak last van, behalve dat ze heel lang moeten hoesten. Maar voor baby's of jonge kinderen kan het ontzettend gevaarlijk zijn, omdat die die kunnen daar zoveel energie aan verliezen, bijvoorbeeld dat ze niet meer kunnen eten of drinken. En daardoor zelfs in het ziekenhuis kunnen belanden. Of dat ze echt daadwerkelijk luchtwegproblemen krijgen, dat ze er ontzettend benauwd door worden. Denk je dat dat helpt vaccineren? Nou, de artsen zeggen natuurlijk van wel. Ja, nou, ik geloof het niet. U gelooft er niet zo in. Dat heeft denk ik te maken met geloofsovertuigingen. Helemaal. Ja. Ziet u dan het vaccin bijvoorbeeld niet als een godsgeschenk? Nee, niet als een godsgeschenk. Nee. Waarom niet? Waarom niet? Ja, dat is een andere vraag. De Heer heeft die middelen eigenlijk helemaal niet nodig. Hij kan het zonder ook genezen. Onze kinderen hebben alle vaccinaties gehad. Omdat ik Dan gaat u dus naar de hel? En dan ga ik naar de hel, vind ik helemaal niet erg, want ik ga ervan uit dat God ons die vaccinaties gegeven heeft. Dus u denkt dat het een godsgeschenk is? Ik denk dat het een godsgeschenk is, ja. Waar staat dat dan? Dat hoeft nergens te staan. Dat is impliciet. Ik denk dat er genoeg onderzoek is gedaan naar kinkhoest en het vaccin. En dat je dan bedenkt om je niet te vaccineren, moet je het lekker zelf weten. Maar dat je daar dus ook anderen mee in gevaar brengt en andere kinderen mee in gevaar brengt, vind ik echt typisch weer iets voor hier. Ja, wat je ziet is dat er in gebieden zoals de Bible Belt, gebieden waar minder gevaccineerd wordt, we nu eigenlijk weer een stijging zien van het aantal gevallen van kinderen, maar überhaupt van een aantal gevallen met kinkhoest. Ja, dat is een zorgelijke ontwikkeling, want kinkhoest is niet onschuldig, dus zeker niet voor de jonge populatie. Dus daar maak ik me wel ernstig zorgen over. En wij geloven dat Jezus voor ons de prijs heeft betaald aan het kruis. En na 3 dagen heeft hij weer opgestaan. Als we dat geloven, hoeven we ook niet zo bezig te zijn met die kinkhoest. Wat we zien is dat er een soort algemene tendens staat voor een wat gelukkig nog kleine populatie die kritisch staat tegenover vaccins zonder daar echt een goede reden voor te hebben. Anders dan dat ze eigenlijk misleid zijn. En dat komt volgens hun doordat mensen zich niet meer laten vaccineren. Ja, daar heb ik niet genoeg kennis van. Maar ik geloof dat als wij gaan opstaan en laten gaan zien wie we zijn in hem, dat er veel minder baby's zich hoeven te gaan laten vaccineren. Dat is de mening van de artsen, maar dat is niet mijn mening. En ik hoef die mening van de artsen toch niet verplicht te volgen, of wel? Maar is dat dan een mening van hun of is dat uit wetenschappelijk onderzoek dat dat tot stand is gekomen? Ik weet niet wat wetenschappelijk is. Waarom zijn er dan kinderen die het niet krijgen?
En waarom zijn er kinderen die het wel krijgen? Ik kan hun even verklaren dan. We spreken ook mensen die dit krankzinnig vinden wat u nu zegt. Ja, dat mag. We leven ook in een verrotte wereld. We leven ook gewoon in een wereld waarin iedereen denkt, iedereen maar wat over iemand anders weer vindt. En dat boeit mij echt helemaal niks meer. Wil jij nou niets meer missen van onze content? Nou, dan kan dat. Abonneer. Volg ons op TikTok en Instagram voor meer. De blijken niet zonder hun vrouw. Omdat ze haar missen. Omdat ze haar missen. Dames en heren, jongens en meisjes, welkom bij weer een nieuwe video. Het is weer zover. Een nieuwe video. Voor de mensen die zich afvragen hoe mijn leven er zo'n beetje uitziet deze maand. Het is inmiddels 12:30 s'nachts. Ik heb net de Europa League finale gekeken. Heel spannend. Lekker veel penalties. Ik heb er maar een pilsie bij gepakt. En ik kom tot de conclusie dat eigenlijk dat er geen andere mogelijkheid is dan weer cheap content maken. Om het toch weer voor elkaar te krijgen en een filmpje online te krijgen vandaag. Ik moet wel zeggen, jullie vonden het reageren op de rijdende rechter erg leuk. Dankjewel. Dit is wellicht de laatste aflevering, want de maand is bijna voorbij en ik weet niet of ik het na deze maand nog ga doen. Maar het wordt wel een zinderende finale, want deze aflevering schijnt echt heel goed te zijn. Een heikele hagen. Het is een redelijk oude aflevering. Ja, maar het gaat weer prachtig worden, mensen. Abonneer vooral op dit kanaal. Vergeet het vooral niet. We zitten op... We got the fuel hose on Kovalainen's car. Oh, there was fire in the pit lane as well. Kovalainen's car, he was trying to leave too quickly. They get ahead of Raikkonen. Fuel spraying all over, and all over Kimi Raikkonen as well, into his face, into the car. And that looks like another set of slicks to me, James. Absolutely extraordinary. When Salo came in a moment ago, they had both slicks and dries ready for it. Right rear. They're not ready on the left rear. There's no tyre.
quite rear. I beg your pardon, there's no tyre here. I've never seen anything like it. There's no tyre to put on. Oh, I thought we had one when the race started, he's saying. Well, this is ludicrous. This is now we're going to have a committee meeting about it. Stick it on and send him out. A major misorganisation problem there. Sorry, mate, that'll be it for you, I'm afraid. Felipe's light went green and off he went, but his fuel rig was still attached. Finally, he came to a halt and the Ferrari mechanics arrived on the scene. He had dominated the race and now he was last. Oh, look at the pit lane's closed and Hamilton has hit the back of Kimi Raikkonen. Presumably the red light was on, it's green now, but Hamilton has smashed into the back of Raikkonen on their way out of the pit stop, and that is an unbelievable thing to happen in this Grand Prix. Raikkonen was waiting at the red light and Hamilton wasn't expecting it. And in less than 8 seconds he's away, but the right rear flies off, scattering other mechanics. And the three-wheeled Williams stops in the pit lane. Now in the pit lane, another wheel is manhandled on. All sorts of regulations are being broken. The car is lifted bodily. Inevitably, the black flag for Mansell. And into the pit lane. Oh, my goodness. David Coulthard smashes himself out of the Australian. I have never seen that before. He comes into the pit lane and into the wall and blows his chance of winning for Williams. Into the pits anyway comes Lewis Hamilton. He goes straight on into the gravel trap. Can he keep the wheels spinning? Can he get some momentum going? No, he can't. It's all going to get away from him. He's not allowed to get a push. It's all over for Lewis Hamilton in China. He will not leave here as world champion. Into the pits he comes. We had a quick glimpse of it from Verstappen. Oh, and fuel. That's the first time we've had a fuel splash. Oh, my goodness me. Well, now, just let's keep calm. There are a lot of fire officials down there, and the fire is already out. Right, there was the replay there. Now, when the nozzle came out of that, that was supposed to seal it. The fuel splashed, and see how 2-3 seconds later, that tremendous inferno there. Verstappen in the middle of it must have been absolutely terrified. This crash was so big, it changed the world of racing forever. I'll also show the crash where one driver went airborne. The incident which began as a mini collision but ended horribly. Oh, mayhem! And gotta start with this crash. This incident was so big, it gave Mercedes a nightmare. Oh, poor but George Russell. Oh. Yes, because he gets onto the grass. What the f was he doing? What? What the? That's Valtteri Bottas and George Russell who are out of this race. Damn, that was brutal. But this race start was even more brutal. Because when this driver, Nico Hülkenberg, tried to overtake, his entire world went upside down. They're really fancied with some top speed down there and move. And that is the Renault going over and over and over and out of this race.
Man, that's scary. But guys, that was just a level 2 crash. Later, we'll show the biggest crash, which changed racing forever. But first, you gotta see what happened at the Belgian Grand Prix. Because right at the race start, when Romain Grosjean collided with Hamilton, this happened. Let's make a good start on pole. Hamilton's contact. Oh, and he's hit the Lotus. Romain Grosjean over the top of Alonso. Alonso's out. Hamilton's out. Kobayashi's out. Real drama. Also, for all the legends out there, just so you know, Fernando Alonso was the biggest loser here, as he lost the 2012 championship because of this. But Schumacher lost big too, because ever since Schumacher debuted in F1, no, not Michael the GOAT, his son Mick, ever since he joined F1, he has crashed a lot. I mean, way lots. Tyres up. Oh dear. And lost it. Through Massenet, into Casino Square. But his crash in Saudi was the biggest, because when he started his flying lap in qualifying, he pushed way too much, and so this happened. Yeah, I'm confident. Oh, Oppa! Oh, 2 tyres coming loose as he hit the wall as well. Luckily, nothing happened to him. By the way, these crashes are only going to get bigger and bigger, like this incident. It was the Tuscan Grand Prix. Max Verstappen got a terrible start. He'd already dropped from P3 to P12 by the first corner. But just when things couldn't get any worse for him, this happened. Alex Albon under pressure as well, and there's a tangle there, and it's the McLaren, and Carlos Sainz has been spun round. In the Alfa Romeo, he goes up into the air, he hits Grosjean, he hits Verstappen. 4 cars collided, leaving a bunch of debris on track. But guys, that was nothing. Because literally a few minutes later, when the safety car came back in and the race restarted, disaster happened. But let them clear the debris first, and we'll come back to it. Meanwhile, you gotta see this ridiculous crash that happened in the US. Because when Dale Earnhardt Jr. and Steve Park were racing hard, this happened. Oh, trouble. Steve Park is off into the infield. Another power ball over on his lid. It's Parkindale Jr. Here's another look at it. He was trying to go on the outside of Rusty. Man, that was brutal. But not as brutal as this incident, because when Mark Webber was trying to overtake, this happened. Oh, no! Mark Webber's gone right up there. Oh, Mark! He was trying to slipstream the Lotus. Thank God he was okay. But before I show you the big disaster that happened in that Tuscan Grand Prix, you gotta see this incident first. Because when Charles Leclerc in his Ferrari was racing, at first it was going normally, but then... Charles Leclerc! And that is a very big accident involving Charles Leclerc as well. Just seen a huge accident at the Parabolica. Are you okay? What a big crash. Glad he's okay. But did you know, a famous incident also happened on this track? When Lewis Hamilton came out after a pit stop, Max Verstappen was right behind him. And well, we all know what happens when they get close. It's wheel to wheel, Hamilton and Verstappen, and they are both out! This time Verstappen and Hamilton have crashed out as Hamilton came from his pit stop. Man, these guys are crazy. But this crash was crazy too, because even though it started as a minor touch, it ended horribly. Oh, look out! Trouble further back! It is Ryan Preece, barrel rolling down the back straightaway, end over end, side over side, as the car breaks loose. In a horrific crash. That was brutal. Glad he's okay. But this incident was simply not okay. Because when the Canadian Grand Prix started, everything seemed normal at first, but then Carlos Sainz and Romain Grosjean thought, how's that possible? And so, crash. Straight into the barriers goes Carlos Sainz and also Felipe Massa. I have no idea what's happened, man. Somebody just pushed me completely. That was just ridiculous, but I'm glad nobody was hurt. But there's one driver who's continuously hurting motorsport, and he is none other than Lance Stroll. Lance Stroll. Well, what can I say about Lance Stroll? Crashes Brendan! And he's got tangled up with Lance Stroll! A legend. Never seen a Formula 1 car crash like that on the exit. The GOAT. Can you stay out on this condition? Can you stay out? Yes! He is the reason behind some of the most ridiculous moments in racing history, but he showed his finest skills in the US Grand Prix. Because when the actual GOAT, Fernando Alonso, was about to pass Stroll, this happened. Fernando Alonso goes off the track and he's made contact with Lance Stroll in the Aston Martin. You okay? Yes, mate. Very late one. Do you think that Stroll should race anymore in F1? Comment below. But first, you've got to see what happened in Brazil. Because on lap 36, when Eddie Irvine moved left to lap Eric Bernard, he failed to spot Jos Verstappen, who was on his left, and thus disaster. Bang!
wonder it didn't knock him out. Four cars got involved in this. Martin Brundle escaped this crash with no injuries, even though Verstappen's tyre did touch Brundle's helmet. Now that's a miracle. But finally, here's what happened at that Tuscan Grand Prix. When all the debris was cleared and safety car went back in, everybody was hoping to see a great battle, especially at the front, since Hamilton in his Mercedes was right behind his then teammate Bottas. But since Hamilton was right behind him, Bottas took full time to put temperature into his tyres. Now this was uncommon, as usually a driver doesn't take that much time to restart, and some drivers at the back did not know that Bottas hadn't restarted yet. They thought the race already started, and so, disaster. Lights go green, and Bottas is away, and there's a big crash at the back, and that is the Alfa Romeo. It was Oh, that's not good. and the front hadn't yet accelerated. The back of the pack decided the race was back underway, and That was stupid from whoever was at the front. They want to kill us or what? Man, I'm just Stupid from whoever was at the front. They want to kill us or what? way, and That was stupid from whoever was at the front. They want to kill us or what? Man, I'm just glad no one got hurt. But now that we're at the top 3 crashes of this video, they're the biggest ones ever. Like the major incident that happened at Le Mans. When Peter Dumbrek in his Mercedes was racing with the Toyota in front, this happened. Again, this is an awful accident. And that looks horrifically like, but that's a big impact. Look at the earth thrown up. This serious aerodynamic flaw was seen not once, not twice, but thrice in that week. 3 times the car flipped in the air like that. But at least the driver survived, thank God. But this crash was simply crazy, because when Daniel Juncadella hit the wall towards the exit, it created chaos. Major damage to the car, but we'll keep you informed. Oh no! Oh, mayhem! And there's millions of dollars of damage here. 16 cars were involved in this crash. 16. Only 4 cars came back to the pits. Now that's just ridiculous. But finally, here's the level 15 crash, the unseen moment of the incident between Hamilton and Verstappen. It was the British Grand Prix. Verstappen and Hamilton obviously hammered hard for the championship. In all the races, it had been a close battle, but this was the UK. So obviously leads corner, disaster. Hamilton's going to try again, this time on the inside, a continent touch! Lewis Hamilton and Max Verstappen coming together, Hamilton continues, Verstappen is out of the race, and that's a big crash! Max was shell-shocked. I guess anybody would be. But thank God he survived. And after all the medical center checkups, he was okay. But do you know what else was beautiful? The most beautiful moments in racing. Like when Mercedes gave one kid the ride of a lifetime. Or the incredible move this driver made, which created the most beautiful moment in history. And I